Ja, ik ben Hans en ik doe hier de Nano Cell Care en ik werk in dit bedrijfsgebouw, medisch bedrijfsgebouw, samen met meerdere collega's. Hier is onze voetreflextherapeut en hier zit onze podotherapeut. Nou, de klachten zijn veelomvattend. Het kan van lage rugpijn, schouder, nek, migraine, tot en met longproblemen, knie, artrose, slijtage, hielspoor. Eigenlijk behandelen we een veelvoud aan klachten. Het voordeel van deze locatie is dat je meerdere disciplines in huis hebt. We hebben een osteopaat, we hebben zoals je gezien hebt, een voetreflex, een podotherapeut. We hebben een personal trainer hier zitten, dus we kunnen samen met collega's naar de klanten kijken en de beste behandeling voorstellen. Dat is nog nooit voorgekomen, omdat het ook een lichaams-eigen stof is die je gebruikt. Het lichaam kent de stof, is er al aan gewend, dus we hebben nooit een reactie gezien die daarop lijkt. Als mensen zelf niet kunnen komen, dan ga ik ook wel eens naar de mensen toe, naar thuis, en ik behandel ze al daar. Dat duurt tussen de 20 en de 40 minuten, afhankelijk van is het de eerste keer. Dan hebben we ook een intake en dan gaan we even kijken naar de klacht en waar die vandaan komt. En we maken dan een behandelplan. En het behandelplan zal dan tussen de 3 en de 6 weken gaan duren. Niet bekend. En dat heeft ook weer te maken met het feit dat hyaluron en de ingrediënten natuurlijke stoffen zijn. Lichaams-eigen stoffen. Eerst ongeloof, dus te denken van hoe kan het? En op het moment dat je merkt dat de verbetering intreedt, dan zijn ze heel positief en komen ze graag terug. Vaak lokaal de klacht, maar het is vaak wel lastiger te herleiden waar de klacht vandaan komt dan als je denkt van nou, je hebt mensen die hebben een probleem eigenlijk overal. Het is een algeheel onbehagen wat ze voelen, slechte conditie, pijn in de spieren, in de ledematen, moeilijk op gang komen 's morgens. Dan begin je gewoon bij de schouders en de nek, dan begin je gewoon bovenaan, dan langzaam daal je af naar beneden. Dat is eigenlijk de klassieke aanpak. Maar dat doe ik alleen maar als ik niet helemaal precies weet van waar zit het probleem. Ja. Wat is de oudste persoon die je behandelt? 92. Die had last van de schouder en de knieën. Dus met name slijtage. Ja. Maar wilde nog heel graag wandelen en van alles doen. Mooi op de leeftijd. Ja. En inmiddels van klachten af of zijn ze verbeterd? Of? Komen nog 1 keer in het half jaar terug. En dan doe ik 1 behandeling op die plek en dan kunnen ze weer een half jaar vooruit. Ik ga niet wachten op het moment dat het weer pijn doet. Ik kom gewoon iedere 3 maanden, maak ik meteen alweer de volgende afspraak en dan behandel ik de knie en dan 3 maanden later weer. En die zeggen ook ja, als ik dit doe dan heb ik geen last meer. Nooit. De mooiste behandeling die ik me nog kan herinneren was een migraine patiënt. Die mevrouw kwam gemiddeld een uurtje per dag buiten. En voor de rest zat eigenlijk binnen met de gordijnen dicht. Kon het niet hebben om veel daglicht, lawaai, geluid. En die klacht bepaalde dus eigenlijk haar hele leven. En die heb ik met 4 behandelen van de klacht afgekregen. Waardoor ze eigenlijk, zoals het zelf zegt, haar leven weer teruggekregen heeft. Weer met kleinkinderen kan spelen, weer gewoon functioneert, weer werkt. En dat was denk ik in mijn herinnering de meest opzienbarende behandeling die ik ooit gedaan heb. Dat je mensen ziet die zo dankbaar zijn. Dan heb je COPD, mensen die last hebben, die komen uit een coronaperiode. Ondervinden daar de naweeën van. Maar ook mensen met COPD, met allergieën, bronchitis. Heb je mensen behandeld op longklachten? Ja, veel mensen behandeld. En met goed resultaat ook. Het mooie is, je kunt het ook meten, want als je de saturatiewaarde meet, de zuurstofopname in de longen, dan zie je mensen soms zitten op 70, 80%. En als je behandeld hebt, dan zitten ze op 92, 93%. Wat we ook zien hier is dat als je mensen behandelt met longklachten, dat het resultaat er ook meteen is. Bij een knie kan het nog wel eens een paar dagen duren, maar bij longen zijn mensen al
voelen zich anders als ze hier de deur uitlopen. En dat effect is meteen meetbaar. Maar het is ook heel interessant voor mensen die topsport bedrijven en eigenlijk na een blessure weer snel op het trainingsveld willen staan. Daar kunnen we echt een enorme tijdwinst boeken, zodat ze weer fit zijn. Afhankelijk van de klacht en hoe lang die klacht er al zit en hoeveel pijn het doet en hoeveel overlast de klacht veroorzaakt, maken we samen met de patiënt een behandelplan. En dat is gemiddeld is dat zeg maar 3-4 keer met een interval van 2 weken. Dat is het gemiddeld. Maar het kan ook best zijn dat je 2 keer in de week moet komen in het begin. Maar dan heb je ook heel veel pijn. We zijn hier in de ruimte van de personal trainer. Daar werk ik ook graag mee samen, omdat vaak na een behandeling zie je dat mensen ook last hebben van te weinig spiervorming. En die kunnen we hier weer gaan opbouwen met de personal trainer. Dat kunnen we dan in combinatie met de nano cellcare behandeling, met dit soort apparatuur en de personal trainer proberen op te lossen. Ja, absoluut. Ja, zeker als je, dat geldt zeker voor sporters. Als ze weten dat er een grote wedstrijd aankomt of een grote inspanning of een trainingsopbouw naar een topprestatie toe, dan kan nanocellcare helpen om dat blessurevrij te doen.